We zijn er weer bij het programma Gewest Friesland. Welkom bij die uitzending waarin we oude reportages zien zat die Westhaven van 1965 in het programma Van Gewest tot Gewest van de Nationale Televisie. En waarin Johan van der Zee de meeste reportages maken had, als zullen we in deze uitzending ik ingedwaan. Doet hij weer nog net in dienst van de nationale omroepen bij Van Gewest tot Gewest, maar dat zullen we direct wel even. Want we beginnen in 1999, Johan. Wist u trouwens alle data? No? Nee. Dit gaat over Nonna Ottema. Ja, dat gaat over verzamelaars. Ja, waar is Nonna Ottema? Dat is de man die Oekraïnlijk soort dingen bij elkaar gebracht had op kunstgebied. Dus het hele Prinsessenhof stiert haast vol met spul dat Ottema verzameld had. En in dat hier had het Fries Museum een grote tentoonstelling maken. Verzamelaars verzameld. Dat hier over Ottema als verzamelaar. En toen dacht ik wil een Joerduitse verzamelaar dat zijn oorstellen. Dat voelde net daar. Want er binnen in Friesland wel een aantal verzamelaars, maar de meesten woonden net. Nee, waarom net? Hè? Omdat die hier een hele kostbare verzameling. Ah, ja. En als je dat op de televisie ziet, dan zijn er ook mensen die tegen de show en die denken, ik zal eens even bij die man zien. Ja. Als ik dat eigenlijk bij had, ken. Ja. En nou dat... En Ottema heet makkelijker, want dat is die in het museum. Dat is die in het museum. Ja. En Ottema weer er net meer. Nee. Dus, dat weer een hele rijke notaris. Ja. En we hebben een fotograaf in Snits voor. En die hier een prachtige verzameling, vooral Italiaanse meubels. En die wordt wel. Ja. Dus toen konden we toch een moderne verzamelaar zien oor die oude Nonna Ottema delt zetten. Ja. Maar als je nou de naam Nonna Ottema vallen, dan weten de meeste mensen net meer waar dat wij komt. Hè? Nee, nou er is nog wel de Ottema Kingma Stichting. Ja, ja. En daar zit dus ook een heel soort spul in wat deze man verzamelen had. En er is ook nog Yield, Ja. waar ze allerhande dingen omkeer kennen. Waarom die man, dat hield net in zijn eigen boezem, maar... Dat wie een grote keusleefhebber. Ja, hè? Ja, Ja, maar ik vanwege... de rest van de bevolking moet dat ik geen kennen. dat denk ik. Ja. Ja. En een hele bijzondere man. Ja. En dat vertelt Tichelaar onder woorden, de man van Makkemer Aardewerk, zat dat er doen nog weer. Die vertelt er ook over wat voor mannen het wie Nonna Ottema. Laten we maar gauw even eens zien naar die reportage uit 1999 over Nonna Ottema. We hebben eigenlijk nooit zo het idee, als we verzamelen, dat we weten waar iets komt te hangen. Maar zodra het in het huis terechtkomt, dan voegt het zich eigenlijk heel erg makkelijk in elkaar. Ondanks dat die periodes dus heel erg kunnen verschillen wat tijd betreft. Uit de begin, even kijken, 80e jaren, een hele eigenaardige tafel ook van Ettore Sottsass, glasobject van hem. Daarop. Het heeft ook de functie dat het gewoon een prachtig object is om naar te zien. En dat is voor ons een heel belangrijke functie eigenlijk. En ja, dit is bijvoorbeeld een schilderij van Jan Roeland, Nederlandse kunstenaar, waar we dan een aantal schilderijen van hebben. Die zijn werk vinden we ook prachtig ook. Dat zijn glasobjecten van Ettore Sottsass. En deze lamp, dat is een object, een lichtobject van Gaetano Pesce. Gemaakt van rubber. Dus die heeft eigenlijk een dubbelfunctie. Het is een lichtobject, maar ook gewoon, het is haast een schilderij wat je op de grond hebt staan. Het is een heel flexibel materiaal waar licht achter zit. Het vaasje van Ottema heeft een soort bijna mythische betekenis gekregen. Want op het laatst van zijn leven wilde hij zichzelf eigenlijk steeds meer voordoen als porseleinverzamelaar. Omdat het porselein eigenlijk steeds de hoofdzaak was geweest. En hij wilde doen voorkomen alsof hij altijd al porselein had verzameld.
Nanne Ottema, een kleurrijk verzamelaar. Dat is de titel van de tentoonstellingen die nu in het Prinsessenhof en het Fries Museum in Leeuwarden tijdelijk te zien zijn. Maar de Leeuwarden notaris, die in 1955 overleed, drukt ook zijn stempel op de vaste collecties van beide musea. Zeker in het Prinsessenhof. Zo is alles wat in deze zaal wordt tentoongesteld door Ottema bijeengebracht. Wat was het voor een man? Een deftige man. Een notaris in Leeuwarden die zich zijn stand bewust was, maar gedreven werd door hobby's. Waarvan ik de indruk heb dat hij daar meer tijd en aandacht voor had dan voor zijn kantoor. Dat is natuurlijk altijd onaardig te zeggen. Maar hij had voor alles mensen, ook op het kantoor. En verder een gedreven verzamelaar, een gedreven weldoener ook. Die niet naliet om zijn passie bij tijd en wijle kenbaar te maken. Aardig wil ik nog niet direct zeggen. Deftig, mooie kamer, keurig ingericht, bibliotheek, eerbiedwaardig. Hoe zag hij eruit? Snor, hoed, jas eventueel en verder goed gekleed, driedelig zwart. Met een mooie, zware horlogeketting op zijn buik. We hebben geen depots met opslag of kasten vol met dingen. We gebruiken het echt voor ons plezier en in het interieur. Ja, en we hechten ons er ook echt aan. Ja. Ik zou niet iets kunnen kopen wat ik even neer zou zetten en daarna in een doos zou stoppen. Een boekenkast, want dat is het dan. Allerlei informatie over de stukken die we dan hebben, proberen we ook te verzamelen. Het is een object, maar tegelijkertijd gewoon een bruikbaar object met lades. Allerlei gekke stukken daarin. En daar past de nieuwste aankoop ook in? Ja, dit is dan de nieuwste aankoop. Een zeldzame stoel van weer die Gaetano Pesce. En als we dan zo'n trofee weer binnen hebben gehaald, dan zijn we helemaal gelukkig. Heel bijzonder stuk. Ja, ons laatste stuk. Dit typisch Ottema, dit, hoe heet het, windwijzers? Ja, dit wijst op een heel erg essentieel aspect van Ottema. Want Ottema die, kon het niet nalaten om alles te verzamelen. Daar is dit natuurlijk een mooi voorbeeld van. Want de windwijzers is nou niet iets wat de doorsnee verzamelaar... of de echte verzamelaar eigenlijk verzamelt. Dit moet je interpreteren vanuit zijn heemschutgedachte. Dus vanuit het idee dat volkskunde en cultuurgoed dat beschermd moet worden en behouden moet worden. Dus altijd een soort invalshoek vanuit het verleden en een soort bedroefdheid over wat er niet meer is. En dat maakt ook dat er toch een soort waas van melancholie ook hangt denk ik, rond zijn persoon. Maar je moet wel ontzettend rijk zijn om dit allemaal te realiseren, lijkt me. Hij was een enorm welgestelde figuur. Hij was een van de rijkste lieden, neem ik aan, in deze konterijen. En in Leeuwarden en omstreken. En hij had een van de grootste notariskantoren, zo niet het grootste. En hij had denk ik een enorm zakelijk inzicht. Ik denk dat zijn aandacht voor zilver ook te maken had met dat zilver natuurlijk in Friesland altijd verbonden is geweest met macht en aanzien.
dat het er eigenlijk bij hoorde om dat te verzamelen. Maar dat hij ook vanaf het begin, en dat zal zo rond de jaren 1914 gelegen hebben, alleen maar prachtige stukken kocht. Tot op de dag van vandaag krijg ik wel dingen binnen die Ottema in 27 gezien heeft en waarvan iemand in een testament bepaald heeft dat het toch maar hier naartoe moet. Kunt u een voorbeeld geven van een voorwerp dat door Ottema verkregen is? Nou, een heel mooi voorwerp is dit theeketeltje met comfort. En hier staat het. Dat heeft hij gekocht aan het begin van de jaren 30 van een oude Friese adellijke dame die in het buitenland woonde en in de financiële problemen zat. En hij heeft het van haar gekocht voor 150 gulden. Deze kast is ook een ontwerp van Ettore Sottsass. Ook heel mooi van vorm. En daar hebben we dan een aantal objecten ingezet die wij ooit verzameld hebben of die we nog verzamelen. Waaronder een bakkelieten lamp uit de 40 jaren. Heel gek om te zien ook hoe dat, een beetje die stroomlijnvorm. Zijn jullie rijk? Petra wel. Maar nee, ik denk het niet. Nee. Als we iets kopen, dan is het eigenlijk ook altijd zo dat we in de verzameling kijken wat hebben we of wat interesseert ons wat minder. En dan kunnen we besluiten, we gaan het verkopen. Nanne Ottema had wat dat betreft geen enkel probleem. Hij kocht alles wat hij interessant vond. In 1910 een heel Indisch museum. Toen daar onderdak voor nodig was, stelde de gemeente Leeuwarden het Prinsessenhof beschikbaar. Ottema moest van verzamelaar museumdirecteur worden. Toen hij door de omstandigheden werd gedwongen om dat onderdak te vinden en hij in een soort institutionele omgeving terechtkwam, dat hij toen pas zichzelf ook heeft geleerd om te denken in termen van museum. Een verzamelaar is natuurlijk toch iets totaal anders dan een museumman. Maar het tragische is, mijns inziens, dat dat ideaal nooit wordt bereikt. Het is fantastisch om te zien wat zo'n man verzameld heeft in al die jaren. Verzamelen is toch een beetje een ziekte? Ja, het is toch wel een heel klein beetje een ziekte. Wel dat je denkt van, ik moet het zien. Of het is altijd wel iets van een ziekte. Of soms ook een beetje van hebberigheid misschien. Maar daar geef je aan toe of daar geef je niet aan toe. En jullie hebben het in de hand? In de handel? In de hand. Oh, in de hand. Ja. In de hand. Nog wel. We hebben het behoorlijk in de hand. Ja, zeker. Ja. Ottema, we moesten hier eigenlijk in Friesland nog meer van zo'n soort mensen gaan of zo. Ja, nou, daar gaan nog wel een paar best, maar dit weer wel de grootste, denk ik, van de mensen die kunst bij elkaar. Hij had ook nog een schrift, hij had de baas van het Prinsessenhof West. Oké. Ja, dus hij wie heel belutsen, Shellitten van wat er wie. Dat is ja. Dan komen we bij een reportage. Toen wierst nou net bij Van Gewest tot Gewest. Toen woest eigenlijk net, want daar zei zo'n de tekst onderstaan. Maar ik dom wel even, want ik vind het er staat wel muziek onder. Ja. En hij komt in 1964 en het gaat een tentoonstelling. Hetzelfde Prinsessenhof dus, hè? Ja, hetzelfde Prinsessenhof, ja. Met spul van Marijke Meu, hè? Ja. En dat staat nevens mij nog in het Fries Museum al jaren. Dus, nee. Oh. Nee, het Prinsessenhof is het plak met Marijke Meu wennen. Ja. En daar is echt die kamer, tenminste, er is nog een kamer ingerocht, dus dat zij daar wennen, ik meen haar iets-kamer, dat weet ik niet meer zeker, maar daar is een heel soort spul dat aan haar herinnert. En die beelden die ben ik voor het rustpad maken in het Prinsessenhof. Ja. Maar ik vond het zo raar dat er geen tekst bij was. Nee, maar ik denk dat het live uitsprutsen is, want ik had amper meer vinden ken. En je hebt wel meer dingen die hem live dienen of zo? Nou, in die tijd zeker niet. Nee. Nee, er weer maar één die teksten lezen mocht en dat weer Ed Lautenslager. Ja. Dat weer een oud journaalverslagjouwer met een mooie stem en hij prees ik vloeibaar dreft aan. Ja.
Dat mocht echt tegelijk. Maar dat weer de tekst lezen. Ja. En die wie hier echt net bij. En toen weer er zeker geen sprake van live uitsturing. En het enige wat wel wezen kan is dat er wat titeltjes bij winnen. En dat wie een kaart die op een camera tegelijk maar de uitsturing zien lieten maken. Okay. En dat zou kunnen. Laten we er maar even eerst naar zien in 1964 de tentoonstelling over de pansjes en de skaaltjes van Marijke Meu.
Marijke Meu. Hoe belangrijk wie Marijke Meu voor de Friese geschiedenis? Nou, die weer voor het Nederlandse geschiedenis is natuurlijk ook een stuk belangrijk. Ja. Beatrix zie altijd een portret van Willem van Oranje op haar bureau staan. Ja. Maar dat weer net haar rechtstreekse vlak voor. Want zij kwam van de Friese kant. Dit weer de oerbebbe van Beatrix. Ja. En dus echt oerbebbe van Willem, van Willem-Alexander. Ja. Want ik ga voor de omroep een aantal documentaires maken over de Friese Nassau's. En christelijk mocht eerst Maxima interviewen. Ja. En Willem-Alexander. Op het laatste moment mocht het net, want toen was zij correct zwanger en toen waren ze bang dat we daar ook beginnen zouden. Maar ik is daar graag aan Maxima vragen van, liep het Willem-Alexander nog op Marijke Meu en zo. Maar dat is er dus nooit van komen. Maar even een gewetensvraag. Dit is in 64 uitgestuurd. Ja. Zeg je nee dit soort dingen? Nee, want ik heb nog geen televisie. Dus. Nee, die heb ik, vlak voordat ik solliciteerde, heb ik televisie. Maar in 1964 ging ik nog geen televisie. Nee, dit had dus letterlijk al je besjoen, zeg maar, van dat eerder. Dus, oké. Nou, nog ga je met ik jongen Marijke Meu in alle fleur en fase hier in Friesland. En er is zelfs nog volle meer hoe te vertellen, maar dat komt een oren keer wel. Als we er weer binnen, mij van gewest tot gewest in het programma Gewest Friesland om dan dag.